Hier ken mijn hart vandaag. Kijk je. Karena kata mereka di sana anda yo. Di soundtrack kayak gini warna klak. En mannen die keyboard spelen, hij gaat naar die keyboard spelen. Ik weet niet waar krijg jij klank die broer. Maar als het ja dier draven hoor je net klak. Ja, dat was gewoon doef. Ja, yes, luister tot jij zo lekker joh. Ik zie dat hij zo drijf vat en zijn woord. Hij gaat net eindelijk zangen toe voor hij geluid van die keyboard te trommen. Klakken. Die godsman waar die keyboard speelt, hij is net zo onder klakken. Jij is zo lekker, hij is zo passief met jij. Jij zijn eigen klokken maakt klakken. Daarom even maar nou af die pangteram, heel lekker joh. Weet je, ik zei van jou, die zustertjes, als zijn broer tegen nou die dag gezien, die op TikTok, hij broertje zijn kopje gaan net zo. Hij zoekt hij zuster, hij wil achter hij zuster, jij van zijn klokken bij klakken. Alle mensen, hier man, hoe jij jullie dan joh? Die voorzanger, jij krijgt maar hierdie voorzangers. Wat hulle eie keyboardspelers het, hè? Hulle was nou hulle eie keyboardspelers. Nou, hulle noem hom die Lofit of Boetie Wati en alles hier. Kom ek sê maar Boetie Elo. Wat sê maar vir Boetie Elo? Weet jy, Boetie Elo speel klak. Hy sit terkeer in die regdag daar en dis sê Here Jesus. Die kom se by ons. Wat sê met hy geluid word van klak. So dat as klak. Hier, dat gaan zo lekker op die soundtrack, die zang aan de jongen, die gospelsaus. Dat is echt klakken, die broers klakken. Hij maakt die zaak, hij klakken. Dat zie je misschien niet degelijk, jongetje. Maar klakken. Die mensen doen er klakken, jong. Kijk eens, hij kan naar keyboard gevatten, jong. Hij begint eens bij klakken. Ja, jongen, klakken. Ik zie even, jong. Ik kreeg... Ik kreeg nou jongen, klokken. Zo gaat het naar je in, klokken.